Hoe is je naam en waar kom je vandaan? Ik ben Silke en ik kom van Aalter in België. En wat zoek je hier op de rommelmarkt? Ik ben vooral op zoek naar leuke spulletjes. Hier was ik aan het zoeken naar kleren, zo oudere kledij met kantjes en zo. Maar soms ook inspirerende dingen, want ik teken ook en dat is ook soms leuk om in mijn eigen werk te gebruiken. Vind je het leuk om tweedehands spullen te kopen? Ja, leuker dan in een keten, omdat het unieker is. Het is ook leuker om op een markt rond te lopen dan in een winkel. En zit er ook een idee van duurzaamheid achter? Ja, daar ben ik wel mee bezig. Dat vind ik wel belangrijk. Ja, het is een betere manier om dingen te kopen dan een nieuw product. Ja. Ben je ook nog op andere gebieden bezig met duurzaamheid? Ja, qua voeding probeer ik toch wel op te letten om waar ik kan biologisch te eten en ook zo weinig mogelijk vlees. Al is dat moeilijk, want ik eet wel heel graag vlees. Ja, en lokaal vind ik ook altijd leuk als je iets lokaal kan kopen. Lokale producten? Ja, in plaats van bananen uit Brazilië. Appels van de buur of zo, ja. Okay. Heb je al wat gevonden op de markt? Ja, een rugzakje en een pen om mee te schrijven. Waar ben je nog naar op zoek? Ik maak ook muziek, dus samen met mijn papa ben ik op zoek naar een goede oude micro, omdat die een mooie geluid heeft. En ja, platen soms, maar in sommige kramen zijn ze natuurlijk duur, omdat dat wel in trend is. Van alles. Je bent ook een beetje artistiek aangelegd? Ja, ik ben wel bezig met tekenen en muziek. Oké, nog veel succes. Dank u wel.